In Woudrichem vorderen de werkzaamheden aan de nieuwe voetgangersbrug over de Westbeer gestaag. De oude brug die de vesting verbindt met de wijk langs de Groenendijk is inmiddels gesloopt. Het bruggetje werd rond 1964 opvallend genoeg gebouwd door pontoniers van de kazerne in Keizersveer... ...nadat jaren eerder de militaire functie van de vesting officieel was opgeheven. Deze verbinding was destijds een grote wens van de vestingbewoners. De Westbeer, de muur onder de brug... Is tevens grondig gereinigd. De werkzaamheden zijn reeds gestart op 20 november en zullen naar verwachting begin december worden afgerond. Tijdens de werkzaamheden kunnen voetgangers en fietsers gebruik maken van de naastliggende drijvende brug in de historische haven. Inmiddels zijn de jukken voor de nieuwe brug geplaatst. Hierna wordt het dek geplaatst waardoor de constructie één geheel wordt. De totale werkzaamheden zullen naar verwachting begin december zijn afgerond. De nieuwe brug zal vanuit historisch oogpunt nagenoeg hetzelfde zijn als de oude, wel zal deze iets steviger worden uitgevoerd.